We beginnen naar uw speciale livegast deze middag. En 2-3 jaar geleden had er een album uitgebracht, Collaboratorium. Een volstrekte ramp voor radiopresentatoren, maar daarom volgens mij had het ook niet in. Cola. Hoe kwam je op die naam trouwens, grootmeester Jan? Nou, omdat het het is het samenraapsel van 2 woorden. Collaboratie, dus samenwerken met. Dus dat refereert naar de mensen met wie ik samenwerk. En laboratorium als in een experimenteel ding. Ja. Dus dat bij elkaar gevoegd. Precies. Collaboratorium. En het heeft niks te maken met cola. Oké. Dat je weet. Nou, nee, dat kon zo zijn natuurlijk. Grootmeester Jan, ik het alleen maar zijn. Hij is hier te gastbeus voor een aantal live nummers. En hij zal ook nog wat speciaals aan. We hebben strikt namelijk om dat schilderij van Gerard Boersma te pakken te krijgen. Maar dat doen we straks al in het waan. Eerst maar even muziek van deze rapper. Hij bent het in Leeuwarden, zit op de Popacademie. Dit is Grootmeester Jan. Yo. Grootmeester Jan. Live in de studio. En je weet het, hè? Big up naar Willem. This recording. Ja. Ik heb een beetje publieksanticipatie nodig. Van zowel jou, Willem. En mensen thuis hoeft niet zozeer. Maar het mag, ik zie het toch niet. Ja. Jullie zien mij wel, want ik ben streaming. Ja. Check it out. Grootmeester Jezus. In het hithuis. Ja. Ha. Je weet toch? Nee, je hoeft niet meer te staan in een rij van een winkel. Die nieuwe single hou je gratis online. Dus bespaar je de tijd en ga maar gelijk naar Wat was de naam van die site? Ja, microfoons die maken me lijf. Je ziet me ook in video's, want ik ben camerageil. Ik kom overal als vadertje tijd, magere hein. Ik weet wel waar die overjaarkaarten voor zijn. Ik pak dan ook vrij regelmatig de trein en maak reizen naar plaatsen waar ik dan blaas op de mic. Waar ik betaald krijg om te praten in rijm. Plaatsen waar ik mijn platen gelijkmatig verspreid. Geen imitatie, plagiaat of namakerij. Laat je niks wijs maken, hou je aandacht erbij. Op internet is dit de plek waar je moet zijn. En waarom? Dat zie je als je op die pagina kijkt. Nou, als ik zeg Grootmeester Jan, dan zegt iedereen hier.nl in de studio. Grootmeester Jan. Dankjewel, Grootmeester Jan. Ja, als ik zeg Grootmeester Jan, Wim, let op, dan zeggen jullie .nl. Zeg .nl, Grootmeester Jan. Ja. Laat dit niet aan je voorbij gaan en haal een dozijn. Neem het maar van mij aan, zeker draaien hem grijs. Later zijn ze zeldzamer dan een klavertje 5. Voor liefhebbers van die Nederlandstalige rijm. Voor 10, misschien 11 euro raak ik ze kwijt. Vind je dat niet zelf ook een aardige prijs? Ik ga zonder free record nog voor platina schijt. Independent platenzaken die doen zaken met mijn muziek. Kennis en verzamelaars maken me blij. Die collaboratiestijlen die haal je bij mij binnen een paar dagen bij. Als op een magisch tapijt op www. Ik was die naam even kwijt. Nou, als ik zeg Grootmeester Jizzle, ja, dan zeg jij punt en issel. Laat je horen. Grootmeester Jizzle. Grootmeester Jizzle. Ja, als ik zeg Grootmeester Jizzle, dan zeg jij helemaal niks. Yo, hoor het. Grootmeester Jan. Goed, Grootmeester Jan. Kom op en ga met me mee. We gaan een feestje maken op de HTTP. www. Je weet wel hoe die pagina heet. Het is grootmeesterjan.nl. Willen ze meer, dan krijgen ze meer. Ik breng die ille shit uit in eigen beheer. www. Hoe heette die site ook alweer? Het is grootmeesterjan.nl. Thank you very much.